the guest house of AIM Madagascar, and I will show you how we live. Dus we zijn gearriveerd en dit is het gastenhuis van Madagaskar, van AIM Madagascar. En ik zal laten zien hoe we leven. When we enter the gate, we basically walk straight into the garden. It's quite a big garden, so the children are pretty happy. Als we naar binnen lopen, dan lopen we direct de tuin binnen. En het is best een grote tuin, dus de kinderen zijn helemaal gelukkig. This is their favorite tree to climb in. It's a bit high, so they're not allowed to fall out. Dit is de boom waar ze graag in klimmen en hij is best hoog. Dus we hebben ze verboden om eruit te vallen. Dat mag niet. And here you see the guest house. With on the ground floor there is the AIM Madagascar office. It's closed now. Dus dit is het gastenhuis. En op de benedenverdieping is het kantoor van AIM Madagascar. This is our bedroom. The master's room. Dit is onze slaapkamer. Another bedroom for the girls. Mosquito nets. En nog een slaapkamer voor de meisjes met muggennetten. And the boys room. So here we've got our bathroom. Onze badkamer. And you probably also want to see the toilet. We willen ook wel de wc zien. Nou, dat is een wc. We've got a decent one. And this is our kitchen. With a stove, een gas bottle. Dus gasfornuis met een gasfles. And we even got a refrigerator. And a water filter. Dus we hebben een koelkast en een waterfilter. And as we walk down the hall, we will enter the living room where the children are playing. Hier zijn de kinderen aan het spelen. So we're standing on the balcony now. We've got two of them. We have a nice view on the garden. We staan nu op het balkon. We hebben twee balkonnen. En dan kunnen we mooi kijken op de tuin. And on the roof, Katja is drying, well, the nappy, Simeon's nappies. So hier zie je dat Katja de was aan het droog is. Op het moment hangen alleen Siemens luiers hier. En tegelijkertijd heb je hier weer een mooi uitzicht op de buurt. So this is the view in our neighborhood. So this is Tana.